Bon, vraiment, raccontare ora, dopo che potete devo capire spiegare, prima mi ho rasato una io mi devo sapere, no? Oh, e ben ik jongen ne we studie gaan naar de Kemper. En Johan werd dan naar de UNESCO, dat je mij nergens dat Gastelin, dat woont, dat Jiku, en dat personne n'est pas méga vrai what. C'était vraiment pour un gars dans un hospital, en dat personne avait dit que din dat je voyais dat gentelju per de school me staan. Ah, en mijn prijs op het deur, dat voor maar per me staan. A die zuur maar keres bij la wou van de vernos van mes. Meer gaan van de vern, a tegen jou samen. Ah, maar kijk wel dat persoon dat en dan ik een len, a giet weer sur les kenta, ik wil me staan bij zuur voor. Maar nou ik heb nu weer zo maar bij secretarie, dat zo zal in dat zaken. Apa eu prende, eu niet meer tot staat. Met la waarde de cuisine en dan ik len. Met donde cada samu eu niet meer keneren, ik ben in Lambiek. Arrivé, eu digo, quand je m'y espérais. Vraiment, avec mon trop égain, de toute personne a juré peut-être en arrière. Et je ne sais pas que ik ben in Lambiek, en donc il n'est jamais chose. Oh, ik moet niet geval bij vertrouwen. En toute personne a peut-être son marre. Goede, penal die goede, persoonlijk kan je maar, want ik ken dat. Maar ik ben dan erin, ik pak het ook niet. Ik wil nog wel eens een trouw in de zus. Après, maar nou gewoon nu keneren de monegado samen, en een paar jaar hoors. En maar dan lijn daar ook, vraiment nog geen andere schulden toch ja. Alleen maar een gado samen. Wat broeder, wat voor de christen. Bode daar los taniles en de valisen. Savi de penuela que cavo hosteligen. Alo davo so hai aga so mai inosa il signor Nordal dalla bussa ad aveva da genta e sortia dall'office. Alo davo abita ovlasu a rauga geest. Alo davo agus que para zamun memme se petir hogar. Kadava wat broeder wat horizet, papa zo was banner als je free, la che duro tavano lo codelu, a dispacchi de piedra. Car la vaga de gesreer, due o paio, a celui malacheo, vers celui avec son paella. Vraiment va pour échouer à nos fermes, a jugué à voler dire toute personne, ah, pendant que le carré va s'arrêter, ah, voilà, partout, voilà. Met mijn straal met strijderen naar de wagenina. Dat gaat dat toe, Arabers zo'n regen, dat moet je staan doen duurt. Daarmee, bij de West-Segolet aan de moesten die dat apparition is. Pipini aan elkaar, ergens hoe stier was. Maar dat doet persoon niet voor mijn school, en dat toen mensen van de wagen, ik wil niet dat al potredden op weg horen. Kan maar hoe nog geen voor hoe ik zuur toch ja. Ad entrede, ben le vesche di sue da Samun e la lavarette. Jehema deo. Me di sue de Samun e la lavarette. Amen. Ah, le rue la va mettere tu personi. Amen, ta uie qua, le na hoede ta uie qua. En dan zo, ne gaf die daar, moet dat ja dan diga, als we wil diminueren dat hij me strale para geest e para le vern. En dan zo les che pan in io he hotel. A discipenta, e ben matrehe pa come bane chambres, pare come conta harmonis per belezi do ha geest, ja, maar de skala der bige belag, minne kesura.